Ik denk dat het voor heel Friesland heel nieuwsgierig is om nou eens goed uit te zien hoe relevant Brussel in de toekomst voor ons wezen kan. En dat dan ik een beetje uit te zetten van hoe relevant Den Haag voor ons eigen is. Ja. Ach, Europa. Op 23 mei binnen in ons land de verkiezingen voor het Europees Parlement. Maar om nou te zeggen dat je onmoedig wordt om te stemmen. Het Europees Parlement heeft zijn rol, belangrijke verkiezingen, maar het is niet van het belang van nationale verkiezingen zoals wij die dadelijk weer krijgen. Likewels, Europa is net alleen een gesammeling landen, maar bestaat ook uit talloze regio's. En die regio's die hebben misschien wel een hele orenverhouding tot Europa als uw eigen nationale leiders u zullen wel laten willen. In feite heel diep in uw bewustwezen, in uw Friese DNA zit een oriëntatie op de Noordzee die dus toch heel bovenaan Europees gebied maken gaan. Maar dan zal de Europese Unie investeren moeten. Niet alleen in steden, maar vooral in mensen. En bovenal in de mensen die het dreig hebben. En dat binnen benamen de minderheden in de regio's. Do you also feel European? Била съм доста пъти дискриминирана и понякога не. С повечето пъти не. You fight for a place under the sun to say I'm this who I am. But someone show you your places in the ghetto. You have to shut up your mouth. Ze wijnen in de Unie, maar leven aan de grenzen van Europa. Journalist Onno Valkena reist al decennia lang door Europa om hem te verdiepen in het leven van de minderheden op het continent. Nevens Onno kunnen juist minderheden een wichtige rol spelen in het vormen van een nieuw Europa. Europa is belangrijker aan het worden. Dat is een sloepend proces. Dat betekent tegelijkertijd dat de lidstaten minder belangrijk worden. Ja, en gewoon van die lidstaten en gewoon inwoners van die lidstaten, ja, die hebben daar moeite mee. Maar minderheden weten dat oors, want ze hebben vaak geen eigen staat. Dus je bent vaak, je voelt je verbonden aan je eigen identiteit. Maar tegelijkertijd heb je paspoort van het land dat je opgegroeid bent. En je ik nog een keer bij Europa. Dus gewoon naast je staten kan dat grif al leren, ja. Daar ben ik van het zoeken. Belangrijk is dan wel dat de minderheden haar veilig vielen in de schutten van de Europese mem. Om dat te onderzoeken gaan we naar een van de meest multiculturele steden van Europa toe. We zijn onderwijs naar Plovdiv, een van de oudste steden van Europa. Plovdiv is een bijzonder nieuwsgierige stad. Dicht bij Istanbul, dicht bij Turkije. Ja, en ze willen heel graag bij Europa jaren. Zo graag dat ze culturele haatstad van Europa willen wonen. En Sabin, ja, has bewijzen van Tafal, bin uws haatstad Ljouwert en Plovdiv bin mij nog verboen. Vanaf zijn verblijf heeft Onno contact met mensen die hem helpen kunnen bij zijn ziektocht. Een van hen is de Bulgaars-Nederlandse schreeuwster Maria Genova. Plovdiv, jouw stad, is nu culturele hoofdstad van Europa. Hoe kijk je daarnaar? Ja, ik ben er heel trots op, want Plovdiv is een van de juweeltjes van Europa dat nog niet ontdekt is door die grote massa toeristen. En daar heb je ook de meest bijzondere culturele archeologische schatten. Echt van een van de grootste amfitheaters in Europa. Helemaal intact gebleven van de Romeinse tijd nog. En ja, heel veel andere. Ja, onder de Hoofdstraat loop je in een soort oude stad. Ja, het is heel bijzonder. Ja. Heeft Bulgarije erg geprofiteerd van het toetreden tot de Europese Unie?
Ja, ik hoor heel veel verschillende verhalen. Maar ik denk dat we vooral investeringen in infrastructuur krijgen. Dus nieuwe wegen, asfalt en zo. Dus dat is op zich wel heel goed. Want die wegen zijn echt een stuk verbeterd. En ik denk dat het voor de beleving van de gemiddelde Bulgaar niet uitmaakt. Want we zijn rijker geworden door Europa. Ik denk dat de meeste Bulgaren dat denken. Dit is het Plovdiv van de 19e eeuw. Ik vind het een fascinerend schilderij. Ik maak het toch een tsjech. En het lijkt heel goed zien hoe multicultureel Plovdiv doe al in die tijd weer. Hier zit een rietje vrouwen, er zitten moslima's tussen, er zit een Roma-dame tussen. Die is kijk wat donkerder als de orendames. Is ik oors in de kleerstutsen. Hier aan de rechterkant is een rieke dame. Het is heel duidelijk te zien, maar zo'n kniepbriltje in de eeg. En jonken haar feind, die het van haar werkt, opleert te vatten. Het is duidelijk donkerder als de orenmeesken. Is ik weer een Roma. En precies daar zit de oorst, bij de Roma. Maar zo'n miljoen mensen vieren wij de grootste minderheid van Europa. In de middeleeuwen tegen ze van India hierheen. Maar nog altijd heeft Europa moeite om dit volk met zijn specifieke levensstijl van omzwalkjen te accepteren. De meeste Roma kwamen op de Balkan te wonen, zwalkjend of in eigen isoleren werwijnkampen of achterstandswieken. Welkom in Stolipinovo, het grootste Roma-ghetto van de Europese Unie. En dat staat in de culturele haardstad Plovdiv. Hier in deze Zigeunerwijk leven zo'n 50.000 Roma, in omstandigheden die het meer denken door aan de tweede vrouwt als in Europa. In heel Bulgarije vormen de Roma dik 10% van de bevolking. The discrimination is very open. And for that, more people, young people, they left Bulgaria. They try to survive in another country. The mood in the people is very bad. It's nervous. Van de zo'n 151 leden van het Europarlement heeft er op de kop al een Sinto-achtergrond. Was macht Europa für die Roma? Leider muss man sagen, dass nach wie vor das Thema Sinti und Roma, gerade in dem Bezug auf die Bekämpfung des Antiziganismus, nicht unbedingt ein großes Thema hier im Parlament ist. Und ich spüre, dass ich mit diesem Thema nicht so viel Zustimmung und Hilfe habe, wie man sich eigentlich wünscht. Und das hoffe ich, dass sich das ändert, dass wir das nun wirklich schaffen, dieses Thema auf die Agenda zu heben, auf einen hohen Stellenwert, um tatsächlich etwas zu verändern in der Situation oder die Situation der Menschen mit Romno-Hintergrund in Europa. Wir haben Segregation im Bildungssystem, die kaum angesprochen wird. Wir haben in den osteuropäischen Ländern schon per se die Situation, dass Roma-Kinder auf Lern- und Förderschulen geschickt werden. Nur aus dem Grund, weil sie Roma sind. Vielleicht steht ein System dahinter, dass wenn man Menschen vom Bildungssystem segregiert, sie zu Arbeitssklaven machen kann. Das ist jetzt keine, wie soll ich sagen, etwas Neues, sondern das hat Geschichte. Das hatten wir schon einmal. Und es schaut tatsächlich so aus, dass dieser Roma-Frame oft dazu benutzt wird, die Menschen weiter auszubeuten und es geschieht wenig Kontrolle. In het centrum van Plovdiv vinden we Ingen Roma, de streetfire. De sfeer is zoals ze best wat. Jong is de opening van het culturele haardstad hier en de stad telt op van de internationale gasten.
toeristen, maar vooral ook Europese netwerkers. Ook uit Friesland. Wij rennen vanuit jou het regelmatig al bij wat de Europese steden delen. Ik ben lidwoord van het Europees netwerk. En wat dan opvalt, er wordt gewoon naar die als relatief Lietse stad luisteren. En dat gevoel had ik volle meer als ik bezig ben in die Europese netwerken en bijvoorbeeld in Brussel, dan dat als ik aanreis naar Den Haag om daar met mensen te praten. Ik denk dat, maar dat is een beetje giswerk, maar dat de Europese Unie langzaamaan wel om het veroorien is naar een unie van regio's. En dat had niks te krijgen met zelfstandigheid van regio's, daar hebben we ook wij blijven, dat hoeft ik helemaal niet. Maar wel naar meer kracht en kracht vanuit de regio zelfs. En dat Brussel daar naar luistert en ik programma's daarvoor ontwikkeld. En als het juist alleen nog al naar de investeringen die het in Brussel, terug Europa dienen binnen in Noord-Nederland. Ik vrees je mij wel eens of die investeringen wil dienen als ze uit Den Haag komen zoeken. Ja, ik denk dat het voor heel Friesland heel nieuwsgierig is om nou eens goed uit te zien hoe relevant Brussel in de toekomst voor ons wezen kan. En dat dan ik een beetje uit te zetten van hoe relevant Den Haag voor ons eigenlijk is. Ja. Friesland heeft nou per 100 jaar bij de eenheidsstaat Nederland. Wat vierde waarom zeggen? Had Friesland historisch meer op Nederland richten of op Europa? Ja, die eenheidsstaat is natuurlijk hartstikke jong. En als je naar de geschiedenis van Friesland sjost, dan is daar toch een Europese oriëntatie is eigenlijk dominant. Hè? Dat begint al in de Ieren Middeleeuwen. We praten van een Noordzeecultuur. Dus in feite heel diep in uw bewustwezen, in uw Friese DNA zit een oriëntatie op de Noordzee, op de Scandinavische gebieden, ik op de gebieden aan de andere kant van de Noordzee. Dus Europa, Iepenhiet, skipveert, diep in de 18e eeuw Friesland als scharnier tussen de Noordzeehandel en de Eerzeehandel. Dat zijn alle van die historische bewegingen, lien in de geschiedenis, die dus ja, toch heel bot aan Europees gebied maken. Zie je nou eens, ik maar volgen dat Brussel belangrijker voor u is als Den Haag? Dat is eigenlijk een vraag die net goed te beantwoorden is. Volle belangrijker is de vraag van wat is het liekwicht tussen de nationale oriëntatie waar we nou in zitten, de eenheidsstaat, en die Europese oriëntatie. Eigenlijk is 150 jaar lang is die dominatie van de oriëntatie op Den Haag onwijzig geweest. En de laatste tijd natuurlijk dat we toch weer volle meer denken in Europese verhoudingen. En hoe moet dat een tabakoor verhouden? Dat is voor mij de kernvraag. De burgemeester van Plovdiv docht niet liever als het belang van Europa onderstreekje. We consider it as one opportunity for larger European integration. Това е основната цел и основната политическа нюанс, който оставя в хората. This is the main aim and the main nuance that is left in the people. Така че това разбираме ние и в това вярваме. So this is what we understood and this is what we believe in. You chose as central slogan Zajedno, together. Yes. Това е така и голяма част от нашите проекти са образователни проекти, са проекти свързани с интеграционните процеси към етническите групи. And that's why most of our projects, or quite a bunch of our projects, are educational and they're related to the integrational process, CIS. Do you also mean the integration of the Roma in your society? Категорично голяма част от проектите са насочени към това. Maar de spanning tussen de Bulgaren en de Roma is om te snijden. Een paar dagen eerder is er een incident in het dorpje Vojvodinovo op een wannenstap van Plovdiv. Twee Roma-jongens zouden een militair slaan en als reactie erop de ultra-rechtse minister van Defensie op om de Roma-huizen in het dorp maar de groen gelijk te maken. En dat badden, midden in de winter. Ja, in winterse omstandigheden moet er bezig gevoerd. Ja, op een fiets, met alle kleren in plastic poeden. Een van de landelijke voorvechters van de Bulgaarse Roma is Liliana Kovacheva. Zij komt naar Plovdiv om de situatie te bespreken met de mensen daar. They don't want. We are here. And we are not come from other countries like
now come from Syria, some peoples, Aswans. We are here citizens since 10 centuries. What I expect from the European Union to be open to the Roma community, to hear their problems, and also to push the governments of our countries. They know how to do it, and they have to do it. Het lijkt wel een beetje apartheid hier. De Roma in een eigen wijk, met weinig contact met de Bulgaren. Moet dat nou zo? Kan het niet anders? Wat mij betreft moet het niet zo. Ik zou het echt toejuichen als ze wat meer integreren. Bulgaren zeggen, de Roma willen dat niet. Ze willen gewoon hun eigen cultuur en ze willen helemaal geen integratie. Dus we doen ons best. Ja, zij willen niet naar school. Ja, als ze geen school volgen, dan kunnen we ze geen werk bieden, want ze zijn ongeschoold. En dan worden ze dieven, want ze hebben inkomsten nodig. En dan krijg je een soort vicieuze cirkel van armoede en diefstallen. En natuurlijk hele slechte publieke opinie over de Roma. Alsof het allemaal criminelen zijn, alsof ze allemaal stelen, wat uiteraard niet waar is. Maar dat is echt het algemene beeld. In which century we are living? We are Europeans, we are democratic, but what's happened with our people? I learned my child from very small childhood to be proud and not to be ashamed. She is like all other people. When I was 15, I passed through this process, and I know how painful it is for a young teenager to deal with these problems. 40 years you fight for a place under the sun to say, I'm this, who I am. I'm Liliana, I'm Roma. What happened? But someone show you your places in the ghetto. You have to shut up your mouth. They start again to creating ethnical conditions in Bulgaria. Nationalism is very quick increasing in Bulgaria, and they use the ethnical conflict to take a political dividend. They know if they attack the Roma, Bulgarians will support them for the elections. Yeah. Zajedno, together is only word, but the reality shows their actions against us. And I feel pity for these people who are in the street. Who takes care of these people? Nobody, no one. I'm also afraid myself what is going to happen to me. If you say freely what you think, then you'll be attacked in Bulgaria. We're Europeans, but the behavior is like in the third country. The biggest, who is strong, who has the power, who has the political power, can beat you and can even kill you, and nobody cares about this. I'm really very concerning about this situation. I'm very worried. Yeah, I'm afraid. Er zit zoveel spanning in de loft dat het net vertrouwd is om zelfstandig Stolipinovo in te gaan. Pas de langziekje vinden we ingemoedige Roma-studenten die te jaren met het vreun reis om een kwartslagje moois terug de wiek te gaan. В момента учащата ромска студентка по актьорско майсторство съм аз. И защото нямат мотивация от родители, нямат подкрепа и следват лош пример. How important is it for you to keep the Roma culture? Това е важно, защото това е нашата идентичност. Ние, когато забравяме да си честваме празниците, традициите, ние просто се губим някъде в пространството. Do you also feel European?
Била съм доста пъти дискриминирана и понякога не. С повечето пъти не. Der Antiziganismus ist die stärkste Form des Rassismus, den wir in Europa haben. Er ist seit Jahrhunderten verankert im Kulturkodex. Oder zum Beispiel die rumänischen Roma seit über 450 Jahre lang Sklaven waren. Das ist nicht im Kollektivgedächtnis enthalten, wie man sich an diesen Menschen vergangen hat. Und man versucht dies weiter mit Ausgrenzung und Segregation. Das heißt, die Situation in Bulgarien ist erschütternd und ich verurteile das aufs Schärfste. De 50.000 Roma van Plovdiv, zij binnen er net. Als de culturele haardstad zijn grote openingsfeest viert. Europa had als officiële slogan Unity in Diversity, dus eenheid en verskaat. Wat we zien is dat vanwege Brexit groeien al die lidstaten weer wat meer naar een wat. En is Brussel en ik bewust van, ja, we moeten net als Europese Unie net alleen communiceren met de nationale regeringen. Het is ik wichtig om de verbinding te zoeken met de regio's in Europa en ik met de lietsere steden in Europa, culturele haardsteden, met een heel wichtig beleidsinstrument van de Europese Unie. En het is ook wichtig voor de Europese Unie om meer streekrecht contact te houden met de Europese burgers en oorsom. Het Maltees is een officiële taal in Europa, heel iets taaltje. Het Gaelic van Ierland, maar het Catalaans, wat een volle gruttere taal is als het Deens en het Tsjechisch, dat mag niet. Omdat Spanje net het Catalaans aanbieden wil. Dat het bent zulke onlogische en ik wat discriminerende verschil. Ja, Europa zal er net onderuit komen om daar een eind aan te maken. De vraag is van ja, wat doet de Europese Unie met de regio's, met de identiteiten, met de regionale culturen. En in die zin denk ik dat er een protte beleid al is wat er daar op richt. Maar de eenheidsstaat is natuurlijk altijd nog dominant. En ik daar geldt weer hoe krijgt liekwicht bij de Europese Unie tussen de eenheidsstaten en de regio's. En ja, hoe dat precies organiseert weet ik net. Maar alleen al dat we er nou over praten, dat we het uitdragen, dat we elkaar opzieken in die gebieden, dat we zieken naar culturele uitwisseling, naar economische gearwerking. Dat houdt aan dat Europa en dat de eenheidsstaten en de Europese Unie daar op een gegeven stuit net meer omheen kennen. Dat men op een of andere manier zijn regio erkennen moet als een eenheid die op een of andere manier veel meer invloed hebben moet. En dat net indirect via de afzonderlijke eenheidsstaten doen moet. 2 dagen na de grote culturele haardstaatshow houden de Roma in Stolipinovo haar eigen feestje. Om het Romanij hier te vieren en de spanning en de ellende maar even te vieren. Do you also feel European yourself? Yes, of course. I feel European citizen. Bulgaria is your country. We have to participate. Do you know? Maybe in the end of the project is to showing the result. But now I can't to say. But I'm optimist. I can't say yes. I think that to improve something. En
denk het belangrijkste is stimuleren de Roma-kinderen om naar school te gaan. Dus net als met subsidies, want als je niet naar school gaat, dan krijg je geen geld. En als je naar school gaat, krijg je geld. Ik denk eerlijk gezegd dat dit de enige manier is om geschoolde kinderen te krijgen die goed werk zouden kunnen vinden. En voor de rest, misschien kun je iets verzinnen dat het campagne Zion Not Together, dat het ook echt dekking heeft, dat je dat ook laat zien. Dat die Roma ook erbij horen. En niet alleen wij Bulgaren en de toeristen en komen deze prachtige stad bewonderen. Ik denk dat dit een KAI-issue is van de Europese Unie. Vreedzame mijn waar wij en mijn waar een toekomst bouwen van meerderheden en minderheden, ja, dat is noodzakelijk. Dat is denk ik een hele wichtige opdracht voor Europa van de komende jaren. In the beginning, when I was a young, very energetic lady, I was very ambitious. I was believing that the things will be changed, will be better for our community. But 30 years later, I have to say very openly that the things change very, very slowly. Yeah. I say this with a smiling on my face, but I have a deep, deep pain in my heart. Because sometimes I feel very, very stupid that I believe that the situation can be changed. Unfortunately, it became worse and worse. Sorry. Takom weekend gaan we naar Sapmi, Lapland. Dat het volk van rendierhouders een vraag heeft. Hoe lang nog? It's not a question of if they're going to cut down the trees. The question is when, because it's going to happen. It's all about recognizing the rights of indigenous to have control over their own territory. There is a colonial relationship between the south of Sweden to the north. De tijd van opstaan liet het van de door te staan.